Welkom bij Kikker TV. Vandaag zijn we in het Visserijmuseum in Breskens. Er wordt hier een masterclass gegeven over de botten die hier liggen. En wij gaan eens even kijken hoe dat gaat. In dit museum bedoel je? Ik ben vrijwilliger hier en ik heb op me genomen om de collectie fossiele beenderen op naam te brengen en kennis te verzamelen over die botten en te laten zien hoe belangrijk die botten zijn. En uw functie binnen het Visserijmuseum is? Ja, ik heb neerrichten bij de tentoonstelling over de fossiele botten van de Noordzee. En hoe bent u bij gekomen om deze masterclass hier in het Visserijmuseum te gaan geven? Nou, we hebben samen plezier gehad aan het inrichten van die tentoonstelling, omdat hij een verzamelaar is van botten van jongs af aan. Vanaf het schip, hè, die botten kwamen aan boord. En ik heb alleen maar kennis verzameld in mijn leven en ben bioloog geworden. En ik vind het leuk om kennis weer door te geven. Dus de kennis die wij nou samen hebben, die proberen we te delen met andere mensen. Ja. En dat heet nou per ongeluk masterclass, maar het is gewoon een bottenles. Oké, leuk. En hoe lang doet u dit werk al? Dat ik bioloog ben is al heel lang, want ik ben al heel oud. En dat ik hier in dit visserijmuseum werk is nu voor het 3e jaar. Oké, en wat is er zo leuk aan de kennis overbrengen naar anderen tijdens zo'n masterclass? Ik ben altijd leraar geweest, leraar biologie. En dat kriebelt nog steeds en ik wil steeds maar lesgeven. En per ongeluk is dat nu in botten. Ja, dat merk ik. Maar luister eens, voor de gidsen. Voor de gidsen. En hoe gaat het in zijn werk als u de botten gaat zoeken? Ja, die botten, dat is... er zijn altijd wel fossiele botten op geweest, ook zelfs voor de Tweede Wereldoorlog al. Maar dat is in een stroomversnelling gekomen bij de introductie van de boomkor, zo omstreeks 1960. Dan kon er gevist worden werd er gevist met kettingen. En die, behalve vis, veel meer vis, vindt dat ook veel bijvangst van stenen en ook fossiele botten. Dus wat er nu te zien is, dat is voornamelijk vanaf 1960 verzameld door vissers van Breskens. Op welke vondst bent u het trotst? Ja, het mooiste bot dat is toch wel van de Breskens 7. Dat is die kop van de walrus, compleet schedel. Staat daar in de vitrine. Ja, dat is Een unicum. En ook biologisch gezien is dat een unicum, want er zijn maar 7 van die schedels in Nederland opgevist. Dus eigenlijk wil Naturalis hem ook wel heel graag hebben. Oh, dat is wel bijzonder dan. En hoe gaat het dan vanaf de bot die u vindt naar het Visserijmuseum? Ja, dan praat ik even voor mezelf. Ik had in de tijd, ik had altijd wel een grote bak met water staan. Want ze moeten eerst in zoet water moet het zout moet eruit trekken. En dan moeten ze langzaam drogen. En dan moet er een laagje plastic lijm of wat anders moet erop. Anders dan vallen ze vaak uit elkaar. Die botten van ons, er is ook wel een keer een particulier wat weg gaan natuurlijk. Maar er zijn er heel veel hier terechtgekomen in het museum. En daar vooral de zeldzame stukken natuurlijk. Als Adrie een andere plek wil verzinnen, dan horen jullie het wel. Ze mogen niet los in de zaal. Goedemiddag, kunt u misschien als eerste even vertellen wie u bent? Goedemiddag, ik ben Adrie Bonwel. Ik ben gedurende 2 jaar voorzitter van het Visserijmuseum. En wat doet u hier dan binnen verder regelen? Of? Nou, dat is de organisatie, dus samen met het bestuur van het hele rijden en zeilen van het museum, samen met een vaste medewerker hier in het museum. En denkt u dat er veel animo is voor het hebben van een masterclass over botten? Verwachten we wel. Alleen, ja, dat is altijd nog afwachten. Je organiseert iets en je moet altijd maar zien hoeveel mensen erop afkomen. En wat voor publiek vraagt u ervoor? Of denkt u dat er gaat komen? Nou, dat is een verscheidenheid, denk ik. Maar voor deze tentoonstelling zal denk ik specifiek mensen zijn die belangstelling hebben voor botten. Dus wat daarmee te maken heeft. Het was een erg leuke masterclass die we hier gevolgd hebben in het Visserijmuseum. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.